Vandaag is het Prinsjesdag in Nederland. Prinsjesdag betekent de bekendmaking van de begroting van de regering van Nederland voor het komende jaar. Het is een dag van rituelen en tradities. Met koffertjes met miljoenennota's, met koetsen, met koning en de koningin, met hoedjes. Ze doen dit zo al een jaar of 200 in Nederland. Vorige week vond de opening van het parlementaire jaar plaats van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. En de regering van elk land presenteert dan de begroting voor 2021. Dat ging hier op de landen anders dan anders wegens COVID-19. Met een heel beperkt aantal deelnemers, maar wel met de jaarlijkse redes van de gouverneurs als hoofd van hun regeringen. Ook in Nederland ging het vandaag anders dan anders. Geen publiek. De rede werd niet in de Ridderzaal, maar op een andere plek in Den Haag gehouden. En ook opzienbarend, het koninklijk paar werd vandaag niet gereden in de glazen koets, ze zijn met de auto gegaan. Ik ben heel benieuwd of de koning zijn auto vanmiddag goed heeft ingeparkeerd. De gouden koets, waarin vroeger werd gereden, gaat overigens binnenkort naar een mooi museum in Amsterdam. Ook in Nederland zijn rituelen en tradities niet meer heilig. Prinsjesdag is in Nederland een moment om vooruit te kijken. Maar de periode die achter ons ligt is van grote invloed op de toekomst, wereldwijd. Dus we hebben vandaag van de koning kunnen horen hoe het land Nederland zich voorbereidt op een uitdagende toekomst, maar wel eentje met perspectief. Afgelopen jaar is heel bijzonder geweest voor alle landen in het koninkrijk. Ingrijpend, zorgelijk, tragisch, met onzekerheid over het vervolg. Wereldwijde crisis die ik in mijn leven nog niet eerder had meegemaakt. En die de Caribische eilanden meedogenloos hard heeft geraakt. Die afgelopen maanden zijn intens geweest en hebben geleid tot een discussie over rechten en plichten binnen het koninkrijk. Kunnen we op elkaar rekenen? Een bijzonder ingrijpende periode brak aan binnen het koninkrijk vanaf maart. In Nederland hebben we thans meer dan 6000 doden. Krimp van de economie dit jaar van tegen de 10%. Dat is sinds de Tweede Wereldoorlog niet meer voorgekomen. Dit najaar wordt meer dan 300.000 extra werklozen verwacht. Scholieren zonder eindexamenfeest. Evenementen en concerten die geen doorgang meer kunnen vinden. Werknemers en ambtenaren die al maandenlang vrijwel geen collega's meer zien. Dreigende isolatie van oudere generaties, van zieken, van behoeftigen, etc. Er zijn nog diepere problemen op de 3 eilanden gebleken. Gelukkig relatief minder doden, maar Aruba en Sint Maarten met ongehoord hoge aantallen besmettingen. Op alle eilanden zijn maatregelen getroffen die de bewegingsvrijheid ernstig beperken. Er is een economische krimp van vele tientallen procenten. En tienduizenden voedselpakketten die worden uitgedeeld. We zien een toename van huiselijk geweld en nu ook meer woninginbraken en ook atraco's. Op Curaçao zijn we op dit moment heel erg bezorgd over de eerste golf. Onzekerheid is voor veel mensen heel erg groot geworden. Mensen doen wat ze kunnen. En ze rekenen meer dan ooit op hun regering en hun volksvertegenwoordigers om te doen wat in het algemeen belang is. Ik ben nu 2 jaar in functie als vertegenwoordiger. En 2 jaar woonachtig op Curaçao. Wat een tijd. Ik heb ontzettend veel geleerd, eigenlijk nog elke dag. Dat gebeurde trouwens ook op Aruba en Sint Maarten als ik daar afgelopen jaren verbleef. Wat nu sinds een half jaar helaas niet meer mogelijk is. Ook op die zustereilanden voelde ik mij thuis en welkom. Mis echter het contact met de collega's van de andere vestigingen van de vertegenwoordiging en de contacten die we daar hebben. Maar ondanks die beperkte reismogelijkheid heb ik ook afgelopen maanden weer heel veel bijgeleerd. Ik leerde bijvoorbeeld hoe stil het kan zijn op Curaçao. Tijdens de lockdown in maart en april. In bijvoorbeeld de wijken Puna en Notrabanda. Er lagen toen geen cruiseboten met passagiers. Er waren geen inwoners en toeristen meer die een terrasje pakten. En de prachtige historie van die wijken leek te zijn uitgedoofd. Ik leerde ook, toen ik onlangs werd rondgeleid, over het gigantische, maar vrijwel uitgestorven terrein van de raffinaderij. En ik mij, nog meer dan voorheen, besefte het belang van dit bedrijf voor de geschiedenis van Curaçao. Maar ook dat die tijd echter achter ons ligt. Het tijdperk van fossiele brandstoffen gaat hoe dan ook aflopen. Maar gelukkig zijn er alternatieven die de komende generaties perspectief kunnen bieden. Dus daar, op dat terrein, ligt ook een nieuwe toekomst. Met andere industrieën die zich aandienen en ook ruimte om vrij te wonen. En ik leerde ook, toen ik op een avond, een paar weken geleden, een zeer emotionele discussie bijwoonde over de staat van het onderwijs op Curaçao. Hoe bezorgd ouders zijn.
Maar ook de kramp en weerstand bij sommigen om te aanvaarden dat nu veranderingen en verbeteringen keihard nodig zijn. Waarschijnlijk heeft iedereen op Curaçao en op Aruba en op Sint Maarten de afgelopen maanden stilgestaan bij de toekomst. Of ze morgen nog een baan of te eten zouden hebben. De toekomst van hun kinderen en die van hun eilanden. Ik leerde dat er grote behoefte is aan perspectief. Waar precies is het einde van de tunnel? Wanneer gaan we weer licht zien? Wanneer komt er een veilig vaccin beschikbaar? En wie krijgt het tot zijn of haar beschikking? Lopen we nog lang rond met mondkapjes? Hoe vaak moeten we nog worden getest? In veel delen van de wereld is de tunnel nog heel donker. Ook op de Caribische eilanden van het Koninkrijk is de situatie nog uiterst riskant en onzeker. We moeten allemaal leren van deze periode. Want dit virus heeft ook zeer diepe problemen op de eilanden blootgelegd. Problemen die reeds jarenlang bestonden, die fundamenteel zijn en met de dag groeien. Daarnaast nog de impact van Venezuela, van klimaatverandering en orkanen en van migratie. Er ligt een waaier van uitdagingen die nu dwingt als landen binnen het Koninkrijk je af te vragen hoe je gezamenlijk weerstand en veerkracht kan vergroten. Hoe creëren we met de kleine gemeenschap op de eilanden buffers en reserves? Hoe worden we wendbaar, veerkrachtig en gezond in alle opzichten? Hoe bied je de jeugd, hoe bied je de hele samenleving perspectief? Een groot en groeiend aantal mensen op de eilanden heeft haarscherp door dat juist het samen zijn in het Koninkrijk de weg naar dat 2.0 mogelijk maakt. Gelukkig zien we in deze moeilijke tijden mensen, bedrijven, stichtingen opveren. We zien vrijwilligers aan de slag, belangeloos, voor anderen in de weer. We zien nieuwe bedrijven opkomen, omdat de wereld er anders uitziet. Nieuwe behoeften en nieuwe markten ontstaan. We hebben geleerd thuis te werken en te studeren. Dat is niet altijd makkelijk, maar reeds in dat opzicht is verandering onomkeerbaar. We zien echter inwoners van de eilanden die hele grote moeite hebben met de omslag en alles bij het oude willen houden. Sommigen zijn bang. Anderen hebben behoefte aan hulp en steun om zich aan te kunnen passen. Wat je echter absoluut niet kunt gebruiken, is dat in deze periode misbruik wordt gemaakt van publieke voorzieningen. Dat toch juist de informatie wordt verspreid en dat tegenstellingen worden aangewakkerd waar die niet zijn. Het allerlaatste wat er moet gebeuren is jezelf en anderen voor de gek houden of voor de bevolking de waarheid achterhouden. Als onzekerheid bestaat, moet je vertrouwen wekken, niet afbreken. Het is niet goed als functionaris aan wie die burger zijn vertrouwen heeft gegeven en in wiens belang de overheid en haar instituties moeten handelen, dat vertrouwen beschamen. In tijden van deze zorgen zijn we dus extra op elkaar aangewezen. Jong of oud, welvarend of minder bedeeld, noord of zuid, van wijk tot wijk. Dat heet solidariteit. Wie meer heeft, wordt gevraagd dat te delen. En dat is een streven waartoe het statuut, onze Koninkrijksgrondwet, oproept. Maar het is ook een tijd van harde keuzes. Terug naar het oude, ontkennen wat er nu gebeurt, hulp opeisen en niets daarvoor terug willen doen, is geen optie. Dit was een wake-up call, met een wekker die op maximaal volume is afgegaan. Een tijd waarin we elkaar binnen dat koninkrijk extra hard nodig hebben, maar ook om een spiegel voor te houden. Wie denkt dat de oude wereld ook de wereld van morgen is, ja, die vergist zich. Dat geldt voor het kleine Nederland in het grote Europa. Geldt ook voor een eiland met een heerlijk tropisch klimaat, omringd door een grote blauwe zee. Ook zo'n eiland moet nu snel aan de slag om 2.0 te worden. Het duurt inmiddels te lang voordat we daarmee kunnen beginnen. Want bevolkingen, burgers en bedrijven op de eilanden die lijden. Zowel in Nederland, Aruba als Curaçao zijn er volgend jaar verkiezingen. Verkiezingen zijn essentieel voor een democratie. Mensen hebben straks echt iets te kiezen. Grote vraagstukken hebben zich aangediend. Maar reeds vandaag zijn oplossingen nodig. En daarom zijn keuzes nodig. Die vergen, waar ook ter wereld, durf en daadkracht en verantwoordelijkheid. Durf om uit te leggen hoe moeilijk de situatie is en welke offers nodig zijn om hier als gemeenschappen weer sterker uit te komen. Daadkracht om nu te doen wat niet kan wachten. En ook niet weg te lopen en leiderschap te tonen. Ik ben ervan overtuigd dat wie dat doet, wordt vertrouwd en gerespecteerd. Prinsjesdag is een feestje van de democratie. Het is een feest om in een democratie te wonen en ook in een rechtsstaat te wonen. Een land waar regels gelden die worden nageleefd. De Nederlandse regering legt vandaag uit wat ze met het geld van de belastingbetaler wil gaan doen.
Democratie en rechtsstaat zijn meer dan woorden in een wet. Democratie en rechtsstaat moeten ook gevoeld en nageleefd worden. De onderling respect en ook respect voor het functioneren van instituties. Als een parlement niet bijeenkomt en zijn werk niet doet, als een ombudsman niet wordt gehoord, als de Belastingdienst niet int, als er geen geld is om strafbare feiten te vervolgen, ja, dan functioneert de democratie en functioneert de rechtsstaat niet. Als de cijfers die op Prinsjesdag worden gepresenteerd niet kloppen, als de regeringen niet uitleggen hoe ze hun plannen gaan betalen, dan gelooft de burger waarvoor die democratie bestaat straks die overheid niet meer en ook dan verliezen we het vertrouwen in elkaar. Het Koninkrijk is er om die democratie en die rechtsstaat te beschermen. Curaçao, Aruba en Sint Maarten zijn landen met perspectief. Daar ben ik van overtuigd. Dat komt door de mensen die er wonen, de ligging op de aardbol, maar ook door de band met het Koninkrijk. Het zijn landen die rijk kunnen zijn, waarvan de inwoners in welvaart en vrijheid kunnen leven. Waarin de prinsjes en prinsesjes van Aruba, Curaçao en Sint Maarten kans hebben op een mooie toekomst. Maar dat perspectief kan verdwijnen en verloren gaan als niet de juiste knopen worden doorgehakt. Als de bevolking onzeker wordt doordat zij niet de eerlijke informatie krijgt waarop het recht heeft en tegenstellingen worden bedacht die niet bestaan. Binnen het Koninkrijk hebben we de mogelijkheid en de plicht elkaar op ieders verantwoordelijkheid aan te spreken. Nederland heeft dat gedaan en blijft dat doen. In de overtuiging dat daardoor de landen kans maken om 2.0 te worden. Dit leidt soms tot lastige, pijnlijke maatregelen die niet al morgen of volgende week tot concrete oplossingen voor iedereen leiden. Het Koninkrijk helpt om de landen op termijn sterker en beter te maken. Als we dat met z'n allen maar willen. Nederland wil wel. Prinsjesdag in Nederland is voorbij. Het nieuwe parlementaire jaar is begonnen. Het wordt een jaar van de waarheid op de Caribische eilanden.